Bij Friesland Campina in Ljouwert werden dit weekend 3 grote indampers te plak gebracht. De apparaten moeten het water uit de molken verdampen. Ze zijn haast 70 ton zwier en 30 meter hoog en moeten met 2 kraan het fabriek intekelen worden. Wij bouwen een nieuwe processing, oftewel de nieuwe keukens is maar van Friesland Campina om condenseerde molken te maken. En hoe groot is die operatie? Ja, het is een grote operatie. Hè. We hebben nu een fabriek die ongeveer 350 miljoen eindproduct maakt, kilo eindproduct. En we breiden hem uit naar 450 miljoen. Dus dat, die dochter wordt daar. De extra capaciteit is nodig voor de vraag uit Afrika en Azië. Daarvoor wordt er 110 miljoen geïnvesteerd in de Ljouwerter Melkfabriek. Er wordt er al haast 50 miljoen geïnvesteerd in de uitbreiding van de verwerkingscapaciteit. Het is nog net klaar. We hebben nog een plan om een trede verpakkingshal waar ik vullen steriliseren plaatsvindt. En dat doen we nooit dat we deze keuken klaar hebben, is het plan om dan op zo'n verpakkingshal deel te zetten. Begin 2016 moet maar de volslagen productie uiteenzetten worden.